presenteren vandaag het allereerste nummer van een nieuw tijdschrift, Radar Plus. Het is een nieuw blad. Het is ook echt een nieuw blad in de zin dat het een nieuw concept is. Het is een blad wat nog niet bestaat in een andere vorm of onder een andere naam. Namelijk een consumenten lifestyle magazine. Het is niet een consumentenblad. Ik heb namelijk geen ambitie om een consumentenblad te maken wat wel heel erg nuttig is, maar niet zo leuk is om te lezen. Maar dit is een blad wat echt leuk is om te lezen. Wat een heleboel praktische adviezen geeft, maar wat ook gewoon echt een lekker blad is om door te bladeren, om in te kijken. En waar je heel veel praktische adviezen uit kan halen. Dat idee van het tijdschrift, buiten dat het leven makkelijker zou moeten maken, is dat het tijdschrift je zou moeten helpen meer uit je tijd, uit je geld en uit jezelf te halen. En we hopen dat het zijn weg zal vinden. Heel ontzettend leuk dat Joep het eerste nummer van me in ontvangst wil nemen. Joep heeft als geen ander laten zien dat eenmansacties effectiever kunnen zijn dan collectieve acties op consumentengebied. Je hebt je nek uitgestoken. Je bent, nou, ik ken mezelf ook een beetje, een actievoerder bij tijd en wijle als het echt moet. Je kunt merken, maken en breken. Nou, dat herkennen we bij Radar ook wel iets van. En bovenal ben je een van de gezichten die tegenwicht geboden hebben tegen de anonimiteit van veel bedrijven. De ellendige helpdesks waar je in verdwaald kan raken en waar het menselijke maat ver te zoeken is. En ik vind het geweldig dat je dat gedaan hebt vorig jaar. Dat een geweldig blad hebt uitgegeven, de help. Ik hoop dat je dit blad ook met plezier zult. Ik vind altijd, als er een beetje mondigheid vanuit de mens komt richting allemaal grote bedrijven die ons behoorlijk in hun greep hebben, ik denk dat het heel slim is. Ja. Ik weet niet meer dat ik er wat van leer, maar vaak denk ik ook, oh ja, het zal ook wel weer een deels aan me voorbij gaan. Wat ik net al in mijn praatje zei, ik ben niet zo heel erg van dit soort programma's. Nou, belangrijk eerste verhaal is dit nummer, hoe je je huis kunt verkopen. In een markt waarin 299.000 huizen te koop staan, zitten veel mensen momenteel met een huis wat ze graag zouden willen verkopen en dat lukt niet. Daar geven we veel adviezen voor. We hebben waar je goedkoop je vakanties kunt boeken, leuke dagjes uit, maakbare recepten die binnen een half uur klaar zijn, dat wil ik ook altijd. Nog heel praktisch en heel inspirerend. Een website is iets waar je heel makkelijk kan uitzoeken wat een bepaalde ontwikkeling voor jou betekent. Dus je kunt heel specifiek voor jezelf kijken. Maar het is natuurlijk niet heel erg ontspannend om een avondje achter je computer te gaan zitten surfen op trosradar.nl. Dat weten wij ook. Dat is vooral heel erg nuttig en dat doe je op het moment dat je het nodig hebt. Dit is meer een moment van ontspanning. Je pakt het blad, je gaat dus even en je wil je laten inspireren. En dat is wel degelijk anders dan wat het televisieprogramma doet, waar veel meer confrontatie in zit, en wat de website doet. Dus het is een heel nieuwe vorm van Radar, maar het is absoluut zo dat het radargevoel wat wij zowel in het programma hebben zitten als bij de website hoort, ook in het blad terug te vinden is.